Maar we beginnen dit uren met een getalenteerde muzikante van Rinsemegeest, want Anna Lap is oorscoot in de studio. Anna, du hast een unieke kans gekregen om die muzikale talent te tonen op een internationaal podium. Na een succesvolle online auditie bist selecteren voor de Europese jeugd Braasband, werd in maart naar Stavanger in Noorwegen aanreizen gezist om op te treden. Maar meer als 10 jaar ondervinding op de cornet en weet hoeveel prestaties op die namen, maar wie wil zeggen dat het een inspirerend voorbeeld van toewijding en passie bist voor de muziek. Anna, welkom dat je bist. Dankjewel. Want wat kist u vertellen over het moment waarop het jeddest dat selecteren wie dus voor de Europese jeugdbraasband? Nou, het was eigenlijk heel surreal of zo. Het daalde net voor het in. En ik in november wil een telefoontje kregen vanuit Nederland van de Wust voordroegen van de Europese. En eind januari kreeg ik vanuit de Europese te jaren dat ik naar Noorwegen mocht. En het was heel... Nou ja, ik bellen volle, want ik ran stage. Dus ik hier de telefoontje, die ik helemaal net verwachten. En voor het direct om op Friesland en overal appjes en mailtjes en weet ik het wat. En het wie nog helemaal net indaalt, zeg maar. En ik keek helemaal net terug dat zo'n bijzonder iets wie. Dat eigenlijk alle media voor het wil weten willen van, oh, is dat dan Gien? En dus het wie net voor het indaalt. Maar ondertussen wil het steeds echter. Maar ik weet nog net dat ik het wel helemaal nou leus is. Maar. Want hoe gaat zij iets in zijn werk? Wist u voordroegen, toch een dirigent of kiest hij daar zelf voor op, ja? Nou, het is eigenlijk auditiedwaan. Bij de Nederlandse braasbandkampioenschappen in oktober, wie dat dit hier. Werd er een soort van reclame voor maken. En dan werd het nog een keer op de social media set. En dan zei ze eigenlijk van, nou, dan was het auditie dus ze moest een video opnemen. En een muzikaal cv-schreeuw staat het dan niet. Zo van, nou, wat was het eigenlijk? Waar spelen het? Zulke soort dingen. En dan stuurt ze dat op. En dan wordt er vanuit Nederland een keuze maken tussen alle audities. En die dragen dan een x-aantal mensen voor bij Noorwegen, bij de Europese Commissie. En die is er dan van, dit zijn de meesten die ik echt hindermaaien. Ja, want do speelst al zo'n dien zonde hier cornet en bist al meer dan 10 jaar actief lid bij Soli Deo Gloria. Hoe had die muzikale opleiding en ondervinding bij verschillende korpsen bijdroegen aan die ontwikkeling als muzikant? Nou ja, het is sowieso gewoon oefening. Bepaalde dingen die is dan, als je op privé les hebt om het zo te zeggen, dan leert bepaalde dingen net die in een braasband vol leest. Wat samenspelen of luisteren naar oren, meestal qua zuiverheid. En inderdaad, het klimmen van positie. De begin staat hij onderonder ledder om het zo te zeggen, niet redden kan net. En op het moment dat het dan goed genoeg is, als koos terug of dan stapt er zien, dan komt er een plakje vrij. En de helft een keer bij oren bent, dan komt ze een keer in een orensamenstelling te zitten en dan luistert het weer oors. En eigenlijk onbewust wist dan zelf steeds een beetje beter. Ja, en wat had de mij te krijgen dat het steeds verder was? Is dat een dirigent die inspireert of de leden van het korps? Oh, dat is een hele goede vraag. Dat weet ik eigenlijk net eens zeker. Ik denk dat het gewoon ingroeist en dat het op een gegeven moment een heel mooi concert had. Dus denk je, oh, dit zou graag nog een keer doen willen. Of ik speel dan ook bij Oortjerk, de braasband de Basijn Oortjerk. En ik weet nog wel dat ik daar naar het Valentijnsconcert ging, dat ik dacht, hoe vet is het om daar op het podium te zitten? En nou ja, voor echt hier zie ik daar voor het eerst met Valentijnsconcert. En dan is het toch een soort realisatiemoment van zo, dit heb ik wel even maken gewoon. Ja. Dus ja, ik denk dat vooral. Ja, en je had verschillende instrumenten. We spelen van trede cornet tot principal cornet. Neem je even mij, want ik ben totaal net wie zien die wereld. Nee, het is in principe al hetzelfde instrument. Maar eigenlijk wat ik ze krijg zei, als het nou ergens opstromen is, dan begin je op trede cornet vaak. Ik kwam dan vanuit het jeugdkorps bij het Gruttekorps en dan begin je onderaan. En op een gegeven moment dan stapt erin, dan komt er een plakje vrij en dan gaan ze naar denk ik, kind die wat roskoen. En dat dan kind, dan kost dan terug en dan kost van trede cornet, kost naar tweede cornet, re piano. En dan kost naar solcornet, naar de voorste rij als het ware. En de eerste solcornet, dat heet dan principal. En dat is een soort van concertmeester. Wat dat is voor het symfonieorkest, dat is de principal dan van braasband. En als daar op een gegeven moment is, dan was ik heel veel soleren, zulke soort dingen. En alles met heeg als het ware. Dus daar leest dan echt heel bot van. En op het moment dat het op principal plakjes is, dan kun je eigenlijk net troskoen in de solo-cornetten meer, in de cornetten net. Nee, dat is het eindpunt, zeg maar. Eigenlijk wel, ja, als cornet zijn er wel. Ja. Maar een eindpunt haast nog net in die carrière, want Stavanger
Vertel eens meer daarover. Wat gist dat dan? Nou, 3 mei begint het. En die jongens hebben fotorepetitie. En ik heb begrepen dat het dan eigenlijk de bedoeling is dat daar nog een keer beslist wordt op wat voor plakje als dan komt te zitten. Dus ik weet nooit dan net dat ik cornet word of solo cornet. En dan wordt er heel veel gerepeteerd. En we hebben, ik geloof wel, zo'n concerten op het programma te staan. Maar we zijn daar natuurlijk als muzikale versiering, als het ware, om de Europese braasbandkampioenschappen heen. Dus wat we hier in Nederland hebben, dat hebben ze dan eigenlijk in Noorwegen. En de meesten die dan in Nederland de kampioensdivisie winnen, die maaien dan het jaar daarop naar de Europese braasbandkampioenschappen. Dus we zijn eigenlijk de beste bands uit alle landen die daar dan Chimmerkoor gonnen, als het ware. En daar komt dan echt nog een winnaar uit. Dat is dan de beste van Europa. En wij zijn dan als Europese jeugdbraasband daar een soort van de versiering. Dus een gala-concert bij de uitreiking en een openingsconcert, leeuw ik. Dus zulke soort dingen. Samen is dat eigenlijk bezien. Ja, dus het is echt gewoon heel veel ervaring opdwan. Ja. Hoe dat precies in zijn werk is. Ja, absoluut. Ja. Een hele mooie kans om die te verbeteren en om meer te zien in die wereld. Ja. Dankjewel, Anna. En wij wensen je die vanzelfs een hele grote succes en plezier in Stavanger. Dankjewel, het komt wel goed.